welkom bij deze nieuwe video. Ik ben net zo'n dier met mijn trui aan. Alsof ik een vacht of zo aan heb. Ik ga stuk. In ieder geval, vandaag de video gaat weer over een goodiebox. Voor de mensen die goodiebox niet kennen, een goodiebox is een maandelijks beauty abonnement waarbij je voor maar 20 euro in de maand 5 producten krijgt elke maand. En het is dus elke maand een verrassing met wat erin zit. Het is in ieder geval altijd beauty, dus of make-up of skincare of accessoires, dat kan ook. Gewoon alles omtrent beauty. En elke maand ga ik het unboxen op mijn kanaal en aanbrengen wat ik kan aanbrengen. Vandaag is hij wit en zo glanzend. Je ziet de glitters niet echt op beeld, maar er zitten hele lichte glitters op. Ik heb het dus gematcht met mijn glitterwitte achtergrond. Deze is van de maand december. Als je de goodiebox ook wilt, ik zet de link beneden in de beschrijving. En je kunt het stoppen wanneer je wilt. Het is niet dat als je je aanmeldt, je gelijk een jaar of zo vastzit. Je kunt het gewoon elke maand stoppen. Elke maand is het ook een andere kleur en je kunt ze ook zo op elkaar stapelen. En dan heb je een soort van kast of zo. Dus we gaan de box weer vandaag samen unboxen en aanbrengen wat ik kan aanbrengen. Ik heb al in het boekje gezien wat erin zit, dus ik weet het stiekem al. Nou, we gaan snel beginnen. Ik denk dat je de glitters zo wel kunt zien. Super mooi. En dan hierin heb je een boekje. Het thema van de maand december is From Me to Me. Dus it's all about gewoon voor jezelf zorgen. Dus alle producten die hierin zitten zijn echt voor jou. Dus niet weggeven aan anderen. Je moet gewoon af en toe gewoon ook gewoon jezelf verwennen. Wij zijn als mens toch vaak wel geneigd om dingen aan anderen te geven en anderen te helpen. Maar je moet ook wel eens aan jezelf denken. Vooral in de maand december, want die maand gaat echt all about cadeaus halen voor anderen. Dus vergeet niet ook voor jezelf te zorgen. En dat kan dus met deze box. Hierin staat wat er allemaal in zit. Dus we gaan even bekijken wat we hebben. Dit is dan hoe de box eruit ziet. En hierin zitten dan alle producten. Product 1 is een Mango Body Scrub. Van UC Natural is dit de Mango Sugar Body Scrub. En deze kost €17,50. De prijs is dus €17 voor 250 gram. Maar ik denk niet dat dit ding 250... Nee, dit is 125 gram. Dus wel iets kleiner, maar nog wel heel veel. Ik vind body scrubs heel fijn, want die gebruik ik ook altijd wanneer ik zelf bruiner ga gebruiken. Die ik nou, by the way, niet op heb. Veel mensen vragen mij de laatste tijd welke zelf bruiner ik op heb. Maar ik heb die nou niet op. Dit is dus de body scrub. Ja, hij is nog dicht. Ik wil hem nog niet openmaken. Maar je kunt zo erin zien. Het is dus een gele mango body scrub. Als je van mango houdt, dan is dit echt jouw ding. Ik ruik niet echt een geur. Nee. Oh, body scrub moet je gebruiken in de douche. Dus hier ben ik wel happy mee. Deze kan ik nou niet aanbrengen, obvious. Dan heb ik hier ook een full size oogschaduw. Van het merk Phase Zero Makeup heb ik hier de Metal Foil Eyeshadow. En die kost €10,05. Nou, ik heb dus hier een single oogschaduw. Super cute, heel erg klein. En we hebben gewoon de full size. En het is een beetje champagne kleur of zo. Hij ziet er heel mooi uit. Even swatchen. Oh, het is echt een cream. Had ik dat gezegd? Nee. Mensen, dit is een cream. Oh, wauw. Ik hou wel van creams, eerlijk gezegd. Heel mooi. Deze kan ik wel aanbrengen, dus dat ga ik even doen. Ik ben benieuwd hoe die gaat zijn op mijn ogen. Ik breng wel even snel een matte kleur aan in mijn crease. En dan pas breng ik die aan. Ik gebruik gewoon mijn Miss Lim bronzer in de kleur Beach Please. Die heb ik ook vandaag opgedaan als bronzer. En dan breng ik die gewoon even snel aan, zo in mijn arcadeboog. En dan breng ik die bronzer ook aan op mijn onderste wimperrand. Zo, ik ga dan deze kleur aanbrengen met mijn vinger, want het is een cream. En er staat ook bij, tip, gebruik geen kwasten, gebruik je vingertoppen. Dat doe ik sowieso altijd wanneer ik een cream gebruik. Hij is echt super zacht, oh my god. Oh wow. Ja, dit is heftig, I like it. Dan pak ik weer een beetje van die bronzer en dan blend ik het een beetje uit hier bij de randen. Ja, ik vind het echt heel mooi. Als je van heftig houdt, dan is dit echt jouw ding. Ik zou dit aanbrengen met een cut crease of zo. Een halve cut crease. Ik vind het echt heel mooi. Het doet echt wat hij zegt dat het doet. Het is echt zo'n beetje een wet look. I like it. Ik hou altijd wel van heftig. Zo, ik heb gelijk even heel mijn ogen afgemaakt. Ik heb ook die kleur hier in mijn binnenste ooghoeken gedaan. Ik vind hem echt
amazing. Echt super mooi. Mocht je afvragen wat ik op mijn lippen heb. Ik heb Ofra Matte Liquid Lipstick op. In de kleur Charmed. En ik heb met Miss Lynn lippotloodje gedaan. Dit is in de kleur 135. Dus deze combi is nou op mijn lippen. Oh god, ik vind deze glanzende kleuren zo mooi. I cannot. Nou, let's proceed. We gaan verder. Het volgende is een Quast. Van Nirei Beauty heb ik hier de Plush Powder Brush. En deze kost 16 euro. Deze is full size. Ik vind hem echt werkelijk waar prachtig. Het is een grote poederkwast. Met zo glanzende kleurtjes hier. Glittertjes hier zo. De verpakking is echt amazing. Hij voelt ook echt super zacht aan. Heel fijn als een poederkwast. En je hebt gewoon een full size. Ik ga deze niet gebruiken puur en alleen omdat ik mijn kwastenlijn heb. Sara Marie Cosmetics. Dus de enige kwasten die ik gebruik zijn van mijn kwastlijn. Maar ik vind hem wel heel erg fijn. Hier is ook een klein mini boekje bij. En dit is van de Glitter Edition. Dus echt van de glitterlijn. Van hun glitterlijn. En vandaar dus deze glitter is heel erg mooi. En ook echt heel erg zacht. En zo zat hij dus in de verpakking. Next one is een haarhanddoek. Van het merk Moshi Moshi Mind heb ik hier een hair towel en de prijs is 20 euro. Deze is ook gewoon full size en roze. Ik hou van roze, dat is mijn fave kleur. Oh my god. Ik dacht bij mij, ik kan deze weer niet gaan gebruiken, want ik heb krullen. Dus ik gebruik geen normale handdoeken, want daar worden je krullen pluizig van. Dus ik gebruik altijd een shirt. Maar ik zie hierop staan, dit is een microfiber handdoek. Microfiber. Ik weet niet hoe je het uitspreekt. Maar dat is dus dezelfde stof als een shirt. Dus ik kan deze gebruiken. Oh mijn god, enthousiast. Ik ga hem openmaken. Deze kan ik gewoon gebruiken, jongens. Oeh, kijk. Het is dus echt speciaal voor je haar. Hij is ook zo bol. En dan heb je zo hier een knoop. En dan kun je hem zo wikkelen. En dan zo vastmaken aan die knoop. Ik ben hier oprecht heel blij mee. 20 euro, ja dat kan kloppen, want dit soort materiaal is altijd best wel duur. Ik was dus ooit op zoek naar zo'n stof als handdoek. En toen was ik naar de HEMA gegaan en zo. Maar ik kon hem echt nergens vinden, dus ik gebruikte gewoon altijd maar een wit shirt. Maar nou heb ik hem eindelijk. Yay! Zo'n stof is ideaal voor iedereen met pluizig haar. Gebruik zo'n stof. Gebruik geen normale handdoek meer voor je haren. Dan last but not least heb ik hier een masker. Van het merk Yorgo B heb ik hier de Refreshing Scrub Mask. En de prijs is 26,90 euro. En we hebben een full size product. Hier zit hoeveel in? Staat het bij? Nee. Oh, 100 milliliter. Gewoon, het staat gewoon hier midden in beeld. Dit is dus een scrub mask. Een 2-in-1 Refreshing Scrub Mask. Je kunt hem gebruiken gewoon als scrub, maar ook als een deep cleansing mask, als een masker. Dus het is een beetje 2-in-1. Ik hou altijd wel van scrubs. Ik scrub mijn gezicht elke dag met een hele extreem lichte scrub. Want het product waarmee ik mijn huid schoonmaak is ook een scrub. En die gebruik ik gewoon elke dag. Dus ik vind dat heel erg fijn. Ik hou van scrubs. Oh my god, I love it. En als je hem als een masker gaat gebruiken, moet je hem 10 tot 15 minuten oplaten. Ik gebruik nu een product van Clinique om mijn gezicht schoon te maken. Zoals ik al zei, dat is ook een scrub. En die is ook te gebruiken als masker. Dus dat is echt precies zo'n product als deze. Dus ik ben hier heel happy mee, want ik vind die van Clinique ook fijn. Oeh, I love it. Ik ga hem even open. Zal ik hem openmaken? Ik ga hem nog niet openmaken, want ja, als je hem openmaakt, dan is hij nog maar een bepaalde tijd houdbaar. En ik wil hem wel echt gaan gebruiken. Dus hier ben ik echt heel happy mee. Oh my god. Nou, dat was dan 5 producten. We hebben make-up, skincare, accessoires en een kwast. Superleuk. Zoals ik altijd doe, ga ik even alles optellen om te zien wat nou de waarde was van de box. Ik begin met de body scrub. Die is 17,50 euro voor 250 gram. Maar wij krijgen de helft volgens mij. Ja, de helft. Dus dat ga ik dan veranderen. Ik ga die prijs dus halveren naar 8,75 euro. Dat is de body scrub. De oogschaduw full size 10 euro. Dus plus 10. De blush kwast full size 16 euro. De haarhanddoek is ook full size 20 euro. En dan als laatste de scrub full size 26,90 euro. Dus dat is in totaal een bedrag van 81,65 euro. Dus je hebt maar 20 euro betaald. Dus dat halen we er even af.
min 20. Dus we hebben een winst van €61,65. Superleuk! Ik ben weer heel blij met de box. Goodie box stelt echt bijna nooit teleur. Het zijn altijd echt superleuke producten en I'm really happy with it. Afgelopen maand hadden we echt iets van 7 producten of zo. Als je die boxen wilt zien, dit is box nummer 3 die ik heb unboxed. Dus ik heb ook al 2 andere video's gemaakt waarin ik de box unbox. Dus dan kun je al 3 boxen zien. En zo kun je bepalen voor jou of je dit iets vindt. Nogmaals, de link staat beneden in de beschrijving. Oh mijn god mensen, dit was dan de box van de maand december. Ik vond hem echt weer super leuk. Ik ben echt letterlijk bijna nooit teleurgesteld. Het enige wat ik niet ga gebruiken is de kwast. Omdat ik dus gewoon mijn kwasten gebruik. Dus ik ga deze in een winactie doen. Maar voor de rest, ik ga letterlijk alles gebruiken. I really like it. Oh my god. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats 2 video's in beeld die je ook kunt gaan bekijken. En mijn gezicht om te abonneren. En dan hoop ik iedereen weer snel terug te zien bij de volgende video. Doeg!